Zaterdagavond werd in de Schouwburg het laatste feest van Vorst Rob gevierd. In zijn 5 jaar als vorst heeft hij veel onvergetelijke momenten meegemaakt. Blik eens terug, Kort. Dat is een hele mooie vraag, Wil. Ja, dat is bijna niet te doen, Kort. Want in die 5 jaar heb ik gewoon zoveel met mogen maken met alle trio's, de vastelavond van het begin tot het eind. Dus die vraag kan ik niet kort beantwoorden. Dus als ik echt zeg maar aan de voorkant een heel groot iets mag noemen, dan is dat wel het 7-11 jubileum. Waar ik als vorst voorop mocht gaan. Dat vond ik, dat hele jaar was geweldig. Een aantal dingen die mij daar wel bij zijn gebleven, dat is de LVK-finale die we toen hier in Venray hebben gehad. Maar vooral ook de dag dat we hier toen de Gulden Humor aan Frans Pollux hebben uitgereikt. Want toen hebben we ons denk ik als Pielhaas aan heel Limburg geweldig verkocht. Dus dat is wel een hoogtepunt, ja. Nou ja, trieste momenten die waren er wel. In de zin van, ik denk dan aan het overlijden van Roel Koppes en Erik van der Munnekhoff. Maar dat zien dan ook tevens wel weer hele bijzondere momenten die je als vorst blieft onthouden. Omdat je dan ziet wat er dan binnen zo'n vereniging gebeurt. Als dat tijdens het vastelavondseizoen, als dan belangrijke vastelavondsvierders helaas overlijden. En ja, dat zien dan wel de dieptepunten, in ieder geval de trieste gebeurtenissen. Het vorstenbal was een kleurrijk spektakel met veel aandacht voor de vertrekkende vorst. Wij balen ervan. Stop met filmen, wij balen. Wij balen van Vorst Rob, die kapt ermee. Wij kunnen hem druk niet meer aan. Is dit mogen we ons beklag doen dat Rob eigenlijk nog een jaar moet blijven? Ja, wij zien eigenlijk nog 1 jaar. Wij zien het niet meer eens. Nee. Wat kunnen wij klachten dienen? Bij wie? En we hebben echt... Bij jou, Klutje. Wie? We hebben echt de balen van. Wacht maar eens even. Stop eens even. Want, kijk maar eens even. Een beetje... De laatste jaren hebben we een knootje van Vorst Rob. Ja. Een kleine bal. Ja. Hier een kleine bal. Kijk maar eens. En dit is de grote baal. Dit is de grote baal hier. En zie je het ook wel een beetje zitten? Oh, er moet straks gekrap worden natuurlijk. Oké, dankjewel. Erwin Sprevenberg en Niels Borst kregen voor hun verdiensten binnen de Pielhaas de Orde van Verdiensten van de SLV uitgereikt. Waar Vorst Rob in november zijn functie definitief neerlegt, begint voor de dames van W. Kiekewel een muzikaal carnavalsavontuur naar het behalen van de 2e plek op het TVK. Ja, keiveel optredens, keiveel reacties, allemaal superleuk gewoon. En waar zijn jullie tussen overal geweest? Alleen in Venray of ook nog ergens anders? We moeten met carnaval zaterdag naar Sittard, naar het kanon van het balkon. En voor de rest gewoon heel veel in Venray. En ik heb begrepen dat jullie dadelijk hier op het vorstenbal ook nog moeten optreden. En hoe voelt dat? Ja, het is gewoon keileuk. Ik hoop dat iedereen leuk meedoet en dan gaan we er een feestje van maken. Als zijn opvolger geïnstalleerd is, dan is Rob niet bang om in een zwart gat terecht te komen. Ja, die vrije tijd die zal er inderdaad wel gaan komen. Hoe ga ik die invullen? Ik ben ervan overtuigd dat ik voor de vastelavond nog heel veel zal blijven doen. Alleen wat meer op de achtergrond, aan de zijkant, met mijn eigen gezin, met mijn eigen kamerui, met de jongens van de Zoekneus. Dus je zult mij echt wel nog hier in het veld blijven zien, maar iets minder op de voorgrond. Is er nog iets wat ze de Pielhazen en Pielginnen voor de komende jaren met wil geven? Nou ja, goed, dat is eigenlijk mijn standaard verhaal wat ik eigenlijk altijd afsteek als ze mij die vraag stellen. Dat is, maak uw eigen herinneringen met die vastelavond. Want vastelavond, de vastelavond zelf gaat heel snel voorbij, die 3 dagen. Maar de herinneringen die je maakt, die bewaren voor altijd. En de kunst is om zoveel mogelijk van dat soort herinneringen te maken. En als dat lukt, ja, dan komt die rugzak met herinneringen vanzelf vol.